Haas is de komende dagen uw decor, want vanuit hier doen wij verslag op radio, internet en televisie. Goejoen en welkom bij Simmer in Friesland, Tallship Races 2014. Wat hebben we in dit programma voor jou? De Wilde Swan hebben we een portret van, want toen hadden we het de eer om voorop te varen met de zeilen. Prachtige beelden. We doen een verslag van de Solar Challenge. En hier om tafel heb ik Jan Reijer Arends, vastzitter van de stichting Hallingenzeel. Op hem rest een zwiere taak. En Joke Wittenberg van de Gasmer, die weet hoe zwier het is, want zij het jarenlang belutsenwest bij Sail Amsterdam. De eerste dag zit erop. Ja. Hoe wie het? Nou, fantastisch. Het was een hele mooie armada van schepen die de haven van Hallingen binnenkwamen. En het was natuurlijk fantastisch weer, dus beter hadden we het niet kunnen wensen. Voortreffelijke eerste dag. Ja. Ben je jaloers? Nou, ik denk niet dat je het jaloers kan noemen. Ik denk dat de organisatie ontzettend trots mag zijn op een geweldige vloot van schepen die hier ligt. Het was een prachtige dag. Ik ben zelf mee geweest met de Sail-in op de Artemis. En ja, ik was echt helemaal onder de indruk van een enorm aantal prachtige schepen die hier liggen in Harlingen. Hij is er nog volle meer roer, want wij sturen ik alle dagen uw verslagjouwer Simone Skeffer hier het gebied in. Simone, bij bist? Nou Miranda, was het net Leo, maar volgens mij zit ik op het allermooiste plakje van Haas op dit moment. En dat is in dat Grutte reuzenrad dat op de Willemshaven staat. Het is het grootste reizigende reuzenrad van Europa. 54 meter hoog. En jongens, wat het uitzicht is. We zitten nou net hier op het hoogste punt, maar dus juist uit op die fantastische Waadzee. De Doeksenboot komt er aan. Hieronder, juist het allermooiste schip, het grootste schip lezen. Dat is de Kroetsenstern. Daarachter leidt de stadsraad Lemkoel. En nu draaien we weer een rondje. En dadelijk komen we weer boven om te zien hoe mooi het er hierheen leidt in deze haven van Haas. Dat zo'n 64 skippen, tallships naar tak aan binnen om haar een pronkje te litten aan het Frieske, het Nederlandse en het internationale publiek. We gaan weer omheen. Sjum mij mij. Dadelijk trouwens af naar de diepste diepten van Haas. Want dan ging het wetter op. Maar onder andere de burgemeester van Haas, Roel Sluiter. En Dirk van Dieren van de KNRM. Om te jaren wat zij hier nou precies doen. Miranda, hoe mooi! Wauw, ja, daar kan ik niks over van zeggen. Dat is echt het mooiste plakje om nou te wezen. Simone, we zullen die aansten weer. Simone, wie juster ik al op paard en ze hier mooi een loods mee. Die een van de gruttere tallships binnen moest. En dat wie een van jouw favoriete skippen. Weet je dan welke ik bedoel? Ik denk de stadsraad Lemkoel. Ja, dat zal je vermoeden op de radio. En die is juster al binnen helemaal mooi een loods. En dat zit er dan Zuid. Wij assisteren en adviseren de kapitein met de haven in en uit te varen. Dat is in het kort gezegd. Ja, en in de praktijk komt het erop neer dat wij eigenlijk de boten heen en weer varen. Omdat de mensen onbekend zijn met het gebied. Wat maakt dit gebied voor skippen moeilijk of juist net? Nou, de stromingen, het nauwe vaarwater stukjes, je hebt ondieptes, hoog en laag water. Zit je mee, voor de haven van Hallingen heb je vrij sterke dwarsstroom. Dat is vrij lastig om in te varen. En de haven van Hallingen is ook niet zo groot. Wat voor skippen loods je gewoon wij naar binnen? Nou ja, hoofdzakelijk natuurlijk zeevaart en het verschil tussen boven de 75 meter zijn ze loodsplichtig. Dus boven de 75 meter komen we sowieso over het algemeen aan boord. En het grootste schip wat wij tot nu toe in Hallingen gehad hebben zit rond de 168 meter. Dus ja, daartussenin. Good morning, captain. How are you? Welkom in Hallingen. Your berth is here on the corner. So we come in, we have a lot of flood current.
and then we over here we turn and we put the starboard side alongside. A man like Jaap is very important for a ship like this? Absolutely, we need to have the local knowledge and harbors like Harlingen, where there's current especially, to tell us, when the current's starting, when it's stopping, and then we can calculate our maneuvers with the wheel and the engine. Jouw dat jou als loods die saffele boten in alle soorten en maten zoen het toch een apart gevoel? Ja, natuurlijk. Het is, kijk, je maakt het niet dagelijks mee vanzelf. Dat is, als je met een gewoon zeevaart er binnenkomt, is het eigenlijk standaard werk. En dit is dan toch, dit zijn de kersen op een pap eigenlijk. Is dit nou een spannend moment voor een sleper? Ja, dat is altijd een beetje spannend. Dus een gezonde spanning met vastmaken. Dan moet je even goed, je kan zo een foutje maken, dus je moet wel even op scherp staan. Nou, ik ga zo meteen naar de andere kant en dan ga ik een bakboord langs zij varen en dan vaar ik zo langzaam naar het voorschip. En dan pakt mijn collega die pakt de tros op en dan heb ik achterop een haak en daar kan hij dan in. En dan zet ik hem op lengte en dan is het klaar. En dan ga ik recht voorvaren en tot het loods zegt wat ik dan moet doen. We zijn blij dat als we hem vast hebben, maar we zijn nog blijer als we hem straks weer los zijn. Dan is dat is het, zeg maar, het leukste. Ja, dan is het klaar. Dan is het klaar, ja. En als het dan goed is gegaan, dan heb je een voldaan gevoel. Ja. Ja, spannend en leuk vinden ze dit, de loodsen. Ja. Wie dat in Amsterdam, ik zei? Ja, dat was zeker zo. Ik denk, voor de loods was dit echt een uitje. En er werd echt, ze maakten ruzie op welk schip ze mochten loodsen. Want er waren een paar schepen die echt, zoals bijvoorbeeld een Crucis-Stern die hier ook ligt, dat waren echt favorieten voor de loodsen. Ja. Hey, nou is het Haas dus slag als eerste Nederlandse stad om starthaven te wijzen. Hoe kan dat? Waar zit hem dat in? Nou, dat is best wel een heel traject geweest. Je moet ongeveer denken dat heeft al 10 jaar geduurd. We hebben in 2004 en 2008 hier in Harlingen de Friese Havendagen gehad. Ja. En in beide edities hebben we gezegd van jongens, als je dit van een lokaal iets wil ontstijgen naar iets groots, moet je eigenlijk zorgen dat je onderdeel wordt van die Tollship Races georganiseerd. Dat is Sail Training International, kortom de STI. Ja. Nou, onze toenmalige burgemeester heeft dat goed in zijn oren geknoopt. Die komt op een gegeven moment ergens in 2009 de juiste man op de juiste plek tegen. En die zegt, nou Paul, als je dit echt wil voor de haven van Harlingen, dan moet je nu in actie komen. Want in 2014 is die vloot van de schepen in de zuidelijke Noordzee. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Hij heeft een bidboek laten maken, is naar het STI-congres in Istanbul geweest in 2009, zich kandidaat gesteld. En in 2010 kregen we te horen dat we aangewezen waren als stadhaven. En dat is inderdaad voor het eerst dat een Nederlandse haven plaatsvindt. En wat je daar voor betalen? Ja, wij betalen een inschrijffee. Daarnaast krijgen we ook allerlei verplichtingen om ons nek gehangen. Maar is er niks aan wie het meeste betaalt, die krijgt het? Nee, dat is gewoon een standaard contract met een inschrijffee. Je moet bepalen. Hoeveel is dat? Nou, het is, ik denk zo rond de 120.000, 130.000 euro. Dat hangt een beetje van de Britse pond af op dat moment. Maar dan heb je als voordeel dat er daardoor ook die vloot van schepen naar je haven komen. Dan weet je zeker dat ze komen. Ja, precies. Want dat is het verschil met Sail, dacht ik, hè? Ja, ik was directeur in 2005. Wij waren toen geen starthaven van de STA, ook geen aankomsthaven. Dus ja, dan moet je gewoon zelf zorgen dat die schepen komen. Ja. En het voordeel is dat je niet de verplichting hebt naar de STA. Maar het grote nadeel is dat je toch moet zorgen dat al die schepen naar je haven toe komen. En dat is best een hele klus. Ja. Nou, Joert Kamers hier in elk geval in Haas. De Sail in, wie denk ik wel een van de hoogtepunten van Joert, mag ik wel zeggen? Ja, we hadden een beetje pech dat er onverwacht meer wind stond als verwacht. En
Waardoor niet alle schepen op het zeil naar binnen konden. Dus wie wel een prachtig gezicht, misschien kibbeling tussen even een shin. Ja, dat was wel een beetje jammer. Gisteren was er minder wind en toen kwam bijvoorbeeld de Europa, die je net ook in het filmpje zag. Die kwam onder voltuig zelfs gewoon de haven binnenvaren. Ja. En dat is wel heel speciaal. Ja, en dat lukte door de iets hardere wind vandaag helaas niet. Maar het was desondanks die kwam echt binnen, maar de meesten toch net, hè? Ja. Weer meer een soort met sleep in. Ja. Dus iets minder spectaculair, maar dat ziet er toch prachtig uit. Nog steeds heel imposant natuurlijk. Maar dat zie je hem dus in de Wien. Ja. En ik moet zeggen, ik voer met het schipvlak richting Terschelling. Ja. En toen kwam de Kroetjenstern zo aan met toch een paar zeiltjes op. Met de Schelling op de achtergrond in de zon. Dat was echt, ik vond het fantastisch. Ja. Jouw eerste indruk is goed. Ja, is fantastisch. Ja, heel mooi. De Solar Challenge, die is hier komt je het in Haas? Wat is de link? Hoe valt het onder je organisatie? Nou, we wisten al heel lang geleden dat het in hetzelfde weekend zou gaan plaatsvinden. En toen hebben we gezegd tegen elkaar, nou, misschien is het een leuk idee om het bij elkaar te voegen. Ze komen hier ook later op zoutwater. Gaan ze hier de sprint hier in de Willemshaven doen. Ja, dus klassieke zeilschepen, moderne techniek met die solarboten. Ja, dat is natuurlijk een hele mooie mix. Een goede combinatie. Plus aan boord van de schepen zijn ook heel veel jonge trainees. Die zelf ontwikkelen en bouwen. Bij Matta hebben we nooit wedstrijdverslag gedaan. Want ze kwamen hier doen in Haas vanuit Snits. En wij doen alle dagen verslag al van de Solar Challenge. En hier is dan het wedstrijdverslag van Joet. Het is de grootste zinnenboordrace van de wereld. De Solar Challenge is deze week alweer voor de 5e keer in Friesland. De route start in Grijns en gaat dan via Drachten-Snits uiteindelijk naar Haas, dat ze tongetje de tolships in komen. Sneun is de finish in de Prinsentuin in Ljouwert. De zinnenboten zijn door de team zelfs betocht, ontwikkelen en bouwd. De volsluine Solar Challenge caravaan bestaat uit 350 mensen en goed 40 teams gaan de strijd met elkaar aan. 15 teams komen uit het buitenland, als Bahrein, China en uit Amerika. En alles draait maar om één ding. Waar helpt de meeste kracht uit de zinnen en wordt de winnaar van de Solar Challenge 2014. Moas betiet bij camping Pasveer in Luijngeer bij Snits. Het team van ROC Snits is dwaande maar de skeer. Want dit was de juiste joen tijdens de sprint. De solar van het ROC het de sokken erin, maar dan in één verliest de piloot de macht door het stuur. En hij had blijkbaar iets onder water liggen, een tak of een poeder. Ik ga een tik achter me. En voordat ik het in de gaten hier squadde de hele boot op zijde. En weet ik geen houden meer om. Dus we konden net meer sturen, helemaal niks meer. Ik heb gas al even om, maar de boot hier natuurlijk een gang van 30 km/h. Dus dat zet ik nog wel even terug. Dus, ja, want het was een beste klap. Ja, het was een enorme klap, klopt. We zijn nog op draagvleugels doen en de snelheid sowieso nog haast wel 20 km/h geweest. Dus een enorme klap, ja. Nou, de voorkant weer natuurlijk ook brutsende punten. Dus hij rond vol water. Gelukkig weer eens een bekante sponsor van ons die sprong gauw op een boord, had het touw pakt en we zijn gauw afgesprongen, hebben we de voorkant omheen getild. Dus hij gewoon net hurtig vol. Dus toen weten we klaar. Het is al hier goed gaan, maar toch de lekkage biedt wel een gevaarlijke situatie. Als je het water bij de accu krijgt, nou, dan is er geen houden meer aan. Dan hier kwartsluiting krijgen en dan weer er al brand. Maar dat is gelukkig net gebeurd. Als er echt van achter serieus water maken, moest ik gewoon uitspringen en voor. Dan ik kies hem alleen nog dan het boven water houden en dan gaat het gewoon mis. De Solar is er heel nog klaar voor en gaat op naar de start. Ik doe het weer bij de Wetterparten in Snits. De route gaat dan via Balzert naar Haas, dat ik de tolships binnen. 5, 4, 3, 2, 1. Op naar Haas en het hield ik van Gerard van der Schaar. Hij is de absolute koprenner van de topklasse, maar het Klavis Private Energy Team. Het ROC Snits is dan goed op wijs. In Arem zeggen we dat het helemaal misgaat met de TU Delft. De Solar laat na de bregen helemaal stil, want er laat een heel soort rotzooi in het water dat al hier in de schroef te lanen komt.
Ze kennen toch, maar hebben de boel vol stikken. Dat hield ik voor het topfavoriet van het Energy Solar Boat team. Ik zei even flinke meleur. Hier loopt het dwars terug. Dat is op de orenkant XA en we hebben het op schroevenrekken. Maar dat hebben wij wel rugboer gekend. Dus ik zou ontwikkeld eigenlijk dat die derde knik hem had kennen. Nou, dus ik zou hem zeggen, dat alleen een reserve naast, maar toch is dit wel goed. Want dan hebben ik weer reserve. We maken het nou en dan gaan we van het volgende succesboek zoeken. De organisatie het letter besletten om de laatste kilometers van de etappe te crossen. En alle uitslagen van de wedstrijd van Joet die binnen nog eens nooit te zien op de site van de Solar Challenge. Nou, volgens mij is Simone intussen uit dat reuzenrad. En is er nou, als het goed is, op het wetter? Ja, dat weet ik, want ik zeg, die krijg je erachter al voorbij van Simone. Ja, het is echt heel mooi weer, want we rieden, zoals zei ik al. We varen op dit moment met de KNRM hier door de Willemshaven heen. Hier in Jonkermij leidt de Eendracht en dadelijk komen we langs dat hele grote schip. Dat is de Kroetsenstern. We zeggen hem van de midden binnenkomen met 3 slepers ervoor en ernaast en erachter om dat bakbeest, dat mag ik natuurlijk niet zeggen, maar bakbeest met respect, hier aan de kant te krijgen van 124 meter. En burgemeester Sluiter, die vaart ik even met Ros Sluiter, hoe daai hij jou aan? Een prachtige dag. Wij zijn met de Gulden Leeuw zijn we de schepen die binnenkwamen tegemoet gevaren. En het was fantastisch weer, net een mooi windje. Sommige schepen met volle zeilen op. Uiteindelijk de Gulden Leeuw ook op het zeil de haven binnen. Schitterend. Krijg je dan een grutsk gevoel op je stad? Ja, heel erg. Ja, echt waar. En het is... Hoe voelt dat dan? Nou, dat voelt heel bijzonder. Kijk, toen ik 2,5 jaar geleden hier in Harlingen kwam, sindsdien is er geen dag voorbij gegaan dat het niet ergens in meer of mindere mate de Tall Ships Race ter sprake kwam. En dat gold voor andere mensen de 2,5 jaar daarvoor ook al. En dan is op één keer is het moment er dat het begint. En dat was is die dag. En dat was gisteravond was dat al te merken. Toen waren de eerste schepen er al, het podium opgebouwd, was het al drukker in de stad. En vandaag is het helemaal druk in de stad. Nou, en nu is het echt begonnen. Het is echt onwerkelijk haast, maar het is wel schitterend. Ja, het is fantastisch. Maar goed, er kom ik een heel soort mensen op aan. Het is een hele organisatie. Je bent eigenlijk verantwoordelijk voor de veiligheid ik hier, hè? Ja. Hoe ligt het jou, Tassa? Heel goed. We hebben het denk ik echt goed voorbereid in samenwerking met politie, brandweer, defensie, de veiligheidsregio, alle hulpdiensten die er maar te bedenken zijn. Iedereen heeft er verschrikkelijk hard aan gewerkt. Iedereen heeft er ook met heel erg veel enthousiasme in de voorbereiding aan gewerkt. Het is heel goed gecoördineerd, heel goed samengewerkt. We vinden het ook enorm leuk om met elkaar samen te werken, al die verschillende diensten. Ik ben vanmiddag nog, na de sail-in, ben ik nog op dat... we hebben hier echt een heus brandpunt van waar alles wat veiligheid betreft bij elkaar komt. En alles loopt eigenlijk op rolletjes. Een mevrouw die eventjes zoek is geweest. Nou ja, hele kleine dingetjes. Als laatste, dan maar we toch even nog hebben. Wie zal dat betalen, zoete lieve Gerritje? Want het kan ik nog volle jutter worden. Het kan niet. Dat verwacht ik niet. Ik verwacht dat het dat de middelen die we nodig hebben zo langzamerhand wel in beeld zijn. En dat niet meer zal zijn dan wat wij kunnen verwagen. En als de organisatie te kwad heeft? Nou, dat verwacht ik niet, want ik denk dat er veel mensen zullen komen. Het is mooi weer. Ik hoor al van de middenstand dat ze nu al merken dat ze de goede zaken doen deze dagen. En het is natuurlijk ook de bedoeling dat dit soort dingen helpt om de stad economisch sterker te maken. Dank u wel, Roel Sluiter. Geniet je nog de komende 3 dagen. Dat ga ik doen. Wat een zicht, hè? Ja, mooi, hè? Dat is ongelooflijk. Nou, goede vraag. Misschien failleer ik. Kom je boppen de begrutting uit? Komt er een tekwad hoor? Nee, zoals het er nu voor staat niet. Het enigste risicopuntje nog, maar daar hebben we wel voorzieningen voor getroffen, is het parkeren. Want dan moet je altijd, dan kan je pas na afloop kan je zeggen van, er zijn zoveel betaalde parkeerders geweest. Ja, wat het opsmiet. Ja, je moet daar wel kosten maken op voorhand. Maar we hebben nog steeds een sluitende begroting. En de wetenschap dat de gemeente en de provincie
Ja, dat zijn onze founding fathers in dit hele traject geweest. Hè. Dus voel het je al dat de sponsorhielden dat dreig van me te krijgen? Wie? Ja, ja. Ik was zelf verantwoordelijk voor de sponsorcommissie ook. En ik moet heel eerlijk zeggen dat is me wel wat tegengevallen. Dat komt denk ik ten eerste door omdat het nog steeds crisis is bij heel veel bedrijven. Maar toch ook wel een beetje onwetendheid met het hele gebeuren. Ja, en ik hoop dat van, nou ja, of eerst even zien dan geloven. Ja. Tollship Races, iedereen kent natuurlijk wel Sail Amsterdam. Ja, want het smiet yield op, toch Joke? Het levert geld op? Nee, de stichting Sail Amsterdam is een stichting, dus werkt zonder winstoogmerk. Ja. En wij zijn ook altijd gewoon blij als de begroting sluitend is. Maar ik bedoel, het levert yield op voor de ondernemers en voor de stad. Ja, dat is zeker. En dat is altijd heel moeilijk om dat in precies uit te drukken. Dat wie mijn volgende vraag. Ja. Hoeveel levert Sux nou op? Ja. Dat is heel moeilijk. Kijk, wij kregen bij Sail Amsterdam ook een bepaald bedrag van de gemeente Amsterdam. En wij vonden natuurlijk altijd dat dat te weinig was. Wij zeiden, het levert de stad veel meer op. Maar dat is natuurlijk, dat is altijd heel moeilijk. Je kunt net drukken in cijfers. Nee. Dat wordt wel gedaan hoor, maar ja, dat komt niet rechtstreeks bij de gemeente terecht natuurlijk. Dat Nee, kijk, we hebben wel informatie gehad van andere projecten natuurlijk van wat de gemiddelde bezoeker besteedt. Hè. Ja. Maar ja, dat is ook wel weer per evenement anders. Wij laten het wel meten. Ja. Of tenminste, we proberen dat wel zo goed mogelijk te achterhalen. Maar jij hebt het dan wat bij de Hazes, want het is ik dreig om die op sleeptouw te nemen, dit evenement in de laatste paar dagen in de sfeer wil oors worden, begreep ik, maar... Nou ja, ik denk dat bij de gemiddelde Hallingers ook wel heel lang het is geweest van nou eerst maar even zien en dan geloven. Ja. En, maar je bent Hazer. Ja, jawel, maar ik heb natuurlijk vaker zo'n soort sail-evenementen gezien, waar ook maar op de wereld. Dus ik had daar persoonlijk niet zoveel moeite mee, want ik wist al heel lang dat het heel groot zou worden voor Hallingen. En ik denk dat heel veel mensen tot vandaag misschien wel nog steeds niet helemaal beseft hebben. En vandaag gezien hebben van wow, wat gebeurt er nou? Ja, want heb je een idee hoe de tal bezoekers van jongens? Nee, ik heb echt geen idee. Nee, want wat komt er dan op Sail Amsterdam? 2 miljoen, meen ik? Ja, dat was 2,5 miljoen bezoekers zijn daar geweest. Zo. Ja. Heb je een idee van, ja, we hebben heel die toer 350.000 bezoekers, steeds wie dan maar. Kijk, wij rekenen met 350.000 bezoekers verdeeld over 4 dagen. En hoe komen we aan die cijfers van Sail Den Helder of Sail Vlissingen? Wat havens en steden zijn van vergelijkbare grootte. We krijgen ook wel cijfers van STI, die daar veel ervaring mee en statistieken bijhouden. We zijn natuurlijk toch wel een relatief kleine haven. Vorig jaar waren de Tollship Races in Helsinki en Riga, Stettin. Ja, Stettin, daar komen 2,5 miljoen mensen naartoe. Ja. Maar dat is een hele andere stad en niet te vergelijken. We zullen ze tellen naar de laatste dag, dan zal het wel bekend wezen, neem ik oen. Best dreig dus om soms dingen van elkaar te krijgen. Dat hield ik voor de organisatie van de Solar Challenge. En we zullen hield ik en Dai Mai over het schouder van een van de organisatoren. En dat is Matten Bauma. Boot 1, Marten voor Kobi. Jelle, kom er eens uit. Ik ben Marten Bauma en ik hou alles bij wat er gebeurt om kwaliteiten. We houden over de mobielefoon houden we contact. Dus zodra er wat gebeurt, dan kunnen we dus in verschillende groepen ingrijpen. Zodat we het hele veld onder controle hebben. Dus op dit moment is er weinig meer op de camping. Martin, hier de Weterwolde over. Als Bojan die motor op dit moment niet aan de gang krijgt, zouden jullie dan kunnen wisselen dat jullie toch in het achterveld gaan zitten? Ja, maar ik heb begrepen dat jij de vergadering hebt van boven die gewoon naar de camping zijn. Het is een zware weekend. We hebben moeilijk betiet dat jongens heel let. Dus we moeten wel heel veel organiseren. En we moeten ook op situaties op dat moment inspelen. Je kunt het nooit helemaal van tevoren inschatten wat of hoe het al je gebeurt. Dat hebben we juist wel jongen. Een ervaring. En de situatie veroordeelt niet een keer weg. Hé jongens, zet hem op hè.
en de rubberboot wordt op dit moment gerepareerd, ja, dat die functie gewisseld wordt. Dat Bojan dus de boeien eruit gaat halen en de asbezenboot gaat volgen. Hoeveel communicatie heeft er nou wel net op een dag? Nou, dat zijn er ettelijke telefoontjes. Ja, en over de mobielefoon continu. Dat is, we moeten er continu bij blijven. Maakt er nog eerlijk? Daar is er dus al weg. Ja, hier Martin. Solar Challenge, wie dat? Ja, waaronder de tallships. Alle dagen heb ik een portret van een van die tallships. En Joet is dat de Wilde Swan van Makkum. Hoe haar wiet de beurt om voorop te varen, mooi de zeil in. En Jedder zocht een van de programmamakers de Wilde Swan op. We zijn op een Wilde Swan, een topzeilschooner uit 1920 en in 2010 werd helemaal herbouwd. De Wilde Swan wordt gebruikt als zeiltrainingsschip en simmers doen we dan mee onder tallship races en winters hebben wij programma's, educatieve programma's. Geven we de oceaan over. Ik ben Willemijn Jansen en ik kom uit Makkum en ik ben 6 jaar mee geweest met de Wilde Swan. En ik heb van Tenerife ben ik naar Sint Maarten vaart. Dit is de sleepzaal. Hier slipten wij machine Alwen. En daar is hier 16 sleepplakken. En nou, iedereen die dan zijn eigen hokjes is maar. Ik ging nou een hangmat op, want ik koest dan niet liggen als het heel erg schommelde. Want dan beweegt het lekker mooi en dan luistert net in bed te rollen van de kant naar kant. Dus dat weer dan wel wat prettiger als dan hierin koest liggen. We zijn hier in de offices mes. En nou, hier koest dan als toetsen mooi, dus kregen van squallen, dan koest je die toetsen mooi zien. Want hier is het lekker rustig, dus dan kun je die volop concentreren natuurlijk. Nou, ik ga hier eigenlijk nooit zitten, maar ik vond het buiten volle mooi natuurlijk. De Wilde Swan dat is een snelle romp. Vroeger had de Wilde Swan altijd veend op de Noord-Atlantic en het wie een haringjager. Dus ze moesten altijd de vis zo snel mogelijk online brengen. En daarom hebben wij deze hul toen ik kocht en broekt om er een topzeilschooner van te maken. We zijn hier bij het stuur en wij mochten niks sturen. En dan kreeg ze onwijzingen van de kapitein of van de crew, zeg maar. Welke koers moest varen, dat koest dan uitlezen op een van die apparaties daar. En nou ja, dan bestuurde ze maar even de Wilde Swan. Ja, wel cool natuurlijk. Maar ja, de wies op St. Grutte Zee, dus daar kon ik net zo'n soort misgaan eigenlijk. Het schip dat is op zich wel heel apart. Dit schip dat laat je nou op het plak waar mijn oerbeppe ik al laai maar haar eigen schip. Dat wie hier, ik op het plankenpaard, heb ik een foto van en dat zei hier, ik haar eigen schip met 2 neven. Dat wist ik nooit. Dus dat vind ik wel weer heel bijzonder. Nou, wat dan ook bijzonder is de stoommooi-systeem, maar de Wilde Swan. Ja, dat klopt. Ik ben inmiddels goed bevriend geraakt met de kapitein, Jurgens. En mijn dochter die gaat nu eerst mee als trainee van Hallingen naar Frederikstad. Ik ga daar met de auto naartoe en dan ga ik mee met de tweede etappe van Frederikstad naar Bergen. Dat gaat ongeveer 8-9 dagen duren langs de Noorse westkust, door de fjorden. En, nou, dat is wel, daar kijk ik me wel naar uit. Joke, heeft er nou nog tips? Nou, ik denk als ik dit zo rond zie dat de organisatie perfect voor elkaar is. Misschien de enige tip, geniet ervan, van deze dagen. Want het is zo geweldig en dat vergeten organisatoren nog wel eens om tijdens die dagen te genieten. En ik zou zeggen, geniet van de mooie schepen. Maar loop ook eens rond en praat gewoon met de mensen en kijk de mensen aan en zie hoe die genieten. En daarvoor dan weet je ook waarvoor je al die jaren zo hard gewerkt hebt. Ja, want is dat echt een ervaring van dat je denkt van ik het wel mooi maken al je, maar wie er net goed bij?
Nee, ik heb tijdens de laatste sail die ik gedaan heb ik echt me voorgenomen om veel rond te lopen, veel met mensen te praten, veel met de bemanningen te praten, veel met de mensen op de kant te praten, veel met de vrijwilligers te praten. En dat heeft mij ontzettend veel energie gegeven en daar heb ik ontzettend van genoten. En ik denk dus dat wel genoeg al, Joert? Heeft genoeg gepraat? Ja, want net voor deze uitzending was ik even aan boord van de stad Amsterdam, waar ik ook met mijn bedrijf het technisch management voor doe. Dus ik ken die mensen ook goed. Ik ben even aan boord van de Frédéric Chopin geweest, want we hebben natuurlijk ook voor alle schepen een mooi aandenken dat ze hier geweest zijn. En die probeer ik in ieder geval voor de klasse A-schepen zoveel mogelijk zelf als voorzitter rond te brengen. En inderdaad dan even een praatje met de kapitein, even een bakje koffie. Dat is heel belangrijk inderdaad. Maar goed, die tip die wist ik dus al. Het wieltje is zo, oké. Nou, wel een hele belangrijke tip, wat je hem dan vaak hier... volgens mij hebben wij nog contact met Simone. Want die zit nog altijd bij de KNRM onboord. Simone? Ja, Miranda, ik ging krek onder de Sasbrug terug. We hebben de burgemeester even gezet bij het gemeentehuis in de Noorderhaven. Dat kun je al hier in Haans, gewoon hoe het wetter naar het gemeentehuis. Maar dat dienen we met dit prachtige skipje van de KNRM. Dirk van Dieren is van de KNRM. Dirk, hoe belangrijk is dit voor je als KNRM, zulke dagen? Nou, dat is natuurlijk heel leuk voor ons, omdat wij een tweeledige taak hebben. Enerzijds zijn we hier voor de veiligheid. Er zijn heel veel mensen op het water, dus dat zijn we om in de gaten te houden. En ten tweede is het een hele goede promotiekans voor ons. Want zoals de meeste mensen weten is de KNRM een vrijwilligersorganisatie. En we worden ook... ons geld komt ook van donaties, van vrijwillige stortingen van mensen. En dat kunnen we nu mooi promoten. Ja, wat liet hier de mensen zien nou dan? Nou, we hebben een mooie actie deze keer. Want de mensen die donateur worden tijdens dit evenement, die bij onze stand komen en daar donateur, die nemen wij een rondje mee door de haven. En dat is toch redelijk exclusief. Want de prijzen voor commerciële vaart, ja, die zijn toch behoorlijk. En wij nemen de mensen mee. Donateur worden voor de KNRM is meevaren op het water. Dit is een mooi reclamespotje. Wat doe je hem eigenlijk tijdens deze dagen? Qua werk, qua veiligheid enzovoort? Nou... Wielst we hier trouwens, ik mag het even zeggen Miranda, hierachter, daar is een gast die dit schip heel goed kent, de stad Amsterdam. Maar Dirk, wat doe je hem precies? Nou, als er dus calamiteiten zijn op het water, en dat komt natuurlijk voor, er zijn schepen die navigatiefouten maken, vastlopen. We hadden vanmiddag nog iemand die had hartproblemen van een van de schepen, die voelde zich niet goed. Dat leek op hartproblemen. Die hebben wij snel van boord kunnen halen en die hebben wij naar de steiger kunnen brengen. Wie dat op een van de tolships? Dat is op een van de tolships schepen. Ja. En die hebben wij snel aan wal kunnen brengen voor de ambulance. En die is met de ambulance naar het ziekenhuis vervoerd. Ik hoop verder dat het goed is afgelopen, dat weten we nooit zeker. Nee. Maar wij zijn degene die dus de mensen van het water in problemen naar de wal brengen. Of mensen die vastlopen op een zandbank, wat natuurlijk op de Waddenzee ook regelmatig gebeurt. Ja, die slepen wij los. En deze dagen ben je hem 24 uur beschikbaar? De KNRM is altijd 24 uur per dag beschikbaar. Maar met deze dagen, met extra schepen en extra bemanning, zijn we ook daadwerkelijk in het boothuis. Normaal worden wij opgepiept en komen we zo snel mogelijk daar naartoe. Binnen 10 minuten varen we. Maar nou continue bezetting. Continue bezetting. Ja. Drukke dagen dus, maar wel mooi. Drukke dagen, maar hartstikke leuk voor ons, voor de bemanning, voor de vrijwilligers. En nou ja, we hopen dat iedereen veilig vaart. Dat we eigenlijk niet nodig zijn, maar als we nodig zijn, dan zijn we er. Oké, Dirk van Dieren, dank voor je bijdrage hier. Wij varen nog even een rondje door de haven met de KNRM, die ik wichtig is hier in Haas tijdens de Tall Ships Races. Ja, goed gelijk Simone. Nog even lekker het wetter op. Joop is druk, hè? Want wat zit er nou op het programma? Nou, ik zit een beetje op hete kolen inderdaad, want ik moet zo naar het Captain's Dinner. Dat is in Trebel en dat is feitelijk ook de officiële opening met alle kapiteins erbij, de STI, een aantal genodigden. Ik zie gewoon een loveboat setting van me. Nee, dat is eigenlijk best een beetje, nou, ik zal niet zeggen ouderwets, maar gewoon een verplicht nummer, maar wel heel intiem met de kapiteins erbij. Dus Joke, is nog een tip voor de meesten thuis? Wat moet er die vooral van? Ik denk dat iedereen naar Harlingen moet komen, want er ligt hier zo'n fantastische vloot schepen.
Niet alleen uit Friesland, maar ik denk uit heel Nederland moet iedereen hier naartoe komen. Ook vanuit Amsterdam. Kom naar Harlingen. En vooral morgenmiddag, want morgenmiddag is de... Morgen heb je de Crew Parade. Ja, dat is mijn zeker morgen ik beeld van tierendank van je komst. Ik mag het hierbij litten. Morgen ben je er weer en dat begint het allemaal. Muziek in bedrijf op radio, televisie, internet en zeg ik op simmerinfriesland.nl. Gezellig joen. Hoi.